wereld. Mega lang geleden dat ik dat heb gezegd hier in deze stoel, in deze ruimte, op deze plaats. Ik ga het even heel kort met jullie bespreken. Ik heb al meerdere keren video's gemaakt over dat ik iets ga veranderen aan mijn YouTube, aan mijn leven. Dit, dat, alles. Hier, deze keer geen aparte video erover. Er zijn heel veel dingen gebeurd. Ik ben naar de psycholoog geweest. Mijn leven is totaal veranderd. Ik ben een nieuw mens. Maar ik denk dat jullie niet echt boeit. Tenzij als jullie dat echt willen, wil ik daar een uitlegvideo over geven. Maar eerlijk gezegd denk ik niet dat jullie daar meerwaarde aan hebben. Ik ga jullie wel kort vertellen. Zoals dat jullie in de vorige video's al gemerkt hebben, heb ik dus geen intro en geen outro meer. Niet dat ik dat niet meer ga doen. Ik ben eigenlijk aan het twijfelen, want eigenlijk is dat totaal niet nodig. I mean, dat is een andere ik, ander leven. Ik zelf ben veranderd. Het spijt mij als ik kijkers heb teleurgesteld door mijn verandering. Niet dat ze daarom negatief zijn, maar ik ben mee beginnen focussen. Ik ga niet zeggen op andere dingen, maar alles zo'n anders aanpakken. Weet wel, ik word 22 dit jaar, dus kan niet eeuwig 13 blijven in mijn hoofd. Maar ik ga jullie nooit vergeten en ik wil natuurlijk jullie grote zus blijven. Dus vandaar dat ik gezegd heb van kijk, zuster Bo is iets dat we wel nooit gaan veranderen. Dus vandaag ben ik hier speciaal terug. Speciaal voor jullie. Dus voor de mensen die eigenlijk mij nog niet zo lang zouden volgen en zuster Bo dus nog niet zo kennen. Hieronder heb je een link naar een afspeellijst met alle video's. Wat is zuster Bo? Dat is eigenlijk ik gewoon dat jullie grote zus ben. Mijn levenservaring toepas door jullie problemen te beantwoorden, eigenlijk situaties of vragen. Ik help jullie gewoon, ik speel gewoon, zo zeg ja, weet wel, psycholoog, maar niet dat je iets hebt aan mij, maar ik kan het alleen maar proberen. En ik heb al heel veel mensen geholpen tot nu toe. Ik ga hier gewoon nooit mee stoppen, want dat was mijn grootste reden waarom dat ik het deed, gewoon voor jullie te helpen. De liefde van de mensen, en dat blijft nog altijd mijn grootste reden. Ook al zijn er nu nog andere zaken bijgekomen. Ik heb gemerkt dat dat mijn belangrijkste reden blijft. Als ze zou mij nog €1 miljoen mogen geven, zolang dan er geen mensen meer foto's komen vragen op mijn werk of een keer komen zeggen hoe dankbaar als ze mee zijn, hoeft het voor mij allemaal niet meer. Dus geen cent in de wereld of gelijk wat van kansen ga boven jullie. Jullie blijven mijn grootste reden waarom dat ik YouTube doe. Dus vandaag een zuster Bo video. Dus ik kan jullie ook al zeggen dat ik er vanaf nu weer meer ga doen. Ik wou er eerst een datum op plakken. Ik wou zeggen 1 keer per maand. Maar oké, let's be real. Ik en deadlines, dat gaat gewoon niet samen. Dus ik probeer gewoon zoveel mogelijk. Dan kan ik jullie ook niet teleurstellen. Vanaf nu beloof ik niks meer aan jullie. Ik ga ook niet meer zeggen van oh, iets leuks binnenkort. Nee, ik ga er gewoon mee komen van bam, hier is net bij zuster Bo. Ik heb misschien vandaag nog maar aangekondigd dat ik het weer ga doen. Oké, ik heb 3 vragen, problemen, situaties uitgekozen van alles dat jullie doorgestuurd hebben. Zuster Bo is ook volledig anoniem. Dus als je met iets zit, dat je denkt van ik wil daar advies over, of wat zou hij doen, of Bo, heb je dat al meegemaakt? Laat het gewoon weten. Er kunnen nog mensen in die situatie zitten en dan kan ik gewoon nog meer mensen helpen. Dus het maakt ook echt niet uit over wat. Ik kan letterlijk over alles praten. En dat klonk heel raar omdat ik overal wou zeggen. Maar oké, ik kan over alles praten, dus het maakt echt niet uit. Oké, nu ga ik wel echt beginnen. Eerste berichtje. Hey Bo, mijn mama en papa zijn bijna een jaar gescheiden en ze hebben alle twee een nieuw lief. En die nieuwe lieven hebben alle twee een kindje. Eigenlijk ben ik een beetje jaloers op het kindje van de vriend van mijn mama. Ze is 2 jaar. Klinkt misschien heel raar of zo, maar ik kan er echt niks aan doen. Wat moet ik doen? PS, love you. En 4 hartjes. Love you too. Echt waar. Ik waardeer het echt dat jullie nog altijd sturen, dat jullie nog altijd in zuster Bo geloven. En ik ga je zeggen, I feel you. Ik ga een verhaaltje vertellen. Mijn papa is, zoals dat jullie waarschijnlijk wel of niet weten, gestorven. Ik kan daar heel makkelijk over praten, dat is al lang geleden. Ik heb dat op alle manieren gewoon aanvaard. Ik ben doorgaan met mijn leven. Mijn mama heeft ook iemand nieuw leren kennen. Die is daar ondertussen ook mee getrouwd. En heeft ondertussen ook 2 kindjes daarmee. De tweeling, die kennen jullie ongetwijfeld wel al. Die 2 cuties. En ik ga eerlijk zijn, helemaal in het begin was ik daar zwaar tegen. Ik ga niet liegen. Ik had iets van, mijn papa is gestorven en hij gaat nu naar iemand anders. Ik bedoel, ga je hem vervangen of zo? Allee, wat is dat? Moest papa er nog zijn, ging je dat toch ook niet doen? Maar oké, mama kan 2 dingen doen. Ze kan in de put blijven zitten of ze kan doorgaan met haar leven. Ze heeft voor haar tweede gekozen, waarvoor ik zo trots ben op haar. Mamatje, echt waar, ik weet dat je kijkt. Ik ben heel trots op u. En ik ben echt super blij gewoon met de keuze dat je gemaakt hebt, want ik heb er een fantastische familie bij. In het begin was ik er tegen, maar hoe meer ik zag dat mama gelukkig was, hoe blijer dat ik ook werd. En ik werd ook weer gelukkig. En dan heb ik hem aanvaard en die heeft mij heel goed opgevoed. En voor mij is dat echt een tweede vader. Ik kan het echt niet beter beschrijven. Die zorgt voor mij like een vader. Die doet ons niks verkeerd. Dus ik ben echt blij. Ja, natuurlijk. Die
2 kinders erbij. Toen mijn papa er was, ik was enig kind. Ik had geen broers, geen zussen. Toen mijn mama met mijn stiefpapa was, kwam er een verandering in. Ik moest inderdaad ook de aandacht beginnen delen. En heel in het begin vond ik dat niet erg, want ik zorgde er ook voor. Maar op een duur, als die wat ouder worden en meer verstand hebben, ze gaan zo beginnen snitchen en zo de schuld op je willen steken. Want ze weten toch van ja, wij krijgen toch gelijk. Maar daar kun je niet aan doen. Dat zijn gewoon broers en zussen. Ik heb dat ook gewoon aanvaard. Oké, het is soms vervelend, maar tegenwoordig heeft mijn mama het ook wel door dat ze liegen. Ik snap wel dat je soms zo voelt van oké, ik ben nog het ongelukskuit. Vorige huwelijk loop in de weg voor het nieuwe perfecte gezin. Op sommige momenten heb ik dat ook al gehad. En dat is niet rechtstreeks door mijn mama of mijn stiefpapa. Dat is gewoon een gevoel dat je hebt. Soms heb je het gevoel dat je er zo niet bij hoort. Maar aan de andere kant juist wel. Want weet je wel, hij was er tenslotte eerst. Hij is hun eerste kind. Dus dat is belangrijker natuurlijk. Dus te zien hoe dat je dat allemaal bekijkt. Maar ik snap wel zeker dat je zo kunt voelen. Ik weet niet hoeveel jaar dat je bent. Maar ik ben ook nu 21. Ik word 22. Dus ik kan daar perfect wel mee omgaan. Ik kan voor mezelf zorgen. Moest ik nu bijvoorbeeld 15 en totaal niet zelfstandig geweest zijn. En ze laat mij aan mijn lot over. Oké, ik zou het heel moeilijk hebben. Maar ik ben ook het laatste jaar veel minder thuis geweest. Omdat ik veel bij mijn vriend ben. Dus daar heb ik ook al wat afstand kunnen nemen. Maar je echt zo elke dag... Allee, je wordt er ook elke dag mee geconfronteerd. En ik snap dat er dan heel vaak ruzies en discussies daarover zijn. Dat kun je niet vermijden. Maar dan toch gewoon in je achterhoofd van... Oké, het is het kindje van de nieuwe vriend of vriendin van uw ouders. Dus je moet nog altijd denken van kijk, ik ben nog altijd een echt kindje. En dat pakt niemand mij af. Ook al moet je ze delen, ze gaan uw ouders nooit afpakken. Het blijven nog altijd uw ouders. En ik denk dat je over elke situatie heel goed kunt spreken met uw ouders. Dus leg gewoon uit hoe dat je voelt. Begin soms zelf een keer een gesprekje. En het moet daarom niet daarover gaan. Gewoon een keer zeggen van kijk, mamaatje, ik voel me een beetje triestig of een beetje leeg. En leg dat gewoon zo goed mogelijk uit. En die ouders zien u ongetwijfeld doodgraag. Die nieuwe vriend en die vriendin waarschijnlijk ook. Dus die gaan u zeker kunnen helpen. Er is daar ook absoluut niks verkeerd mee om tegen die nieuwe vriend of vriendin uw hart te luchten. Dus doe dat zeker. Dat kan geen enkel beetje kwaad. Nummertje 2 komt van iemand die mij zei van Bo, heb je tips voor uit de friendzone te raken? Ik ga jullie nu al zeggen, elke friendzone is anders. Iedereen is anders, de situatie is anders, de persoon in kwestie is anders, jij bent anders. Dus ik heb gevraagd aan die persoon om dat wat te verduidelijken. Dat meisje kent die jongen al een dikke 4 maanden. En ze zijn eigenlijk redelijk lang gewoon goede vrienden geweest. Totdat zij op een dag ontdekte dat ze gevoelens kreeg voor die jongen. En in een dronken bui heeft ze dat ook gezegd tegen hem. Daarna hebben ze een goed nuchter gesprek gehad. En daarin zei hij dat hij haar meer ziet als een goede vriendin. En dat hij er niet meer wil achter zoeken. Maar nu, een maand later, zit hij zelf signalen te sturen van ik vind u wel leuk. En zo bijvoorbeeld haar een beetje meer aanraken dan voordien. En zo een keer door haar haar gaan. Of zo gewoon als hij iets wil zeggen, eerst haar arm vastpakken. En haar vriendinnen zijn ervan overtuigd dat het wel wederzijds is. Oké, meid, wat een kutsituatie. Bon, in het algemeen, voor elke friendzone situatie kan ik wel als tip geven, praat erover, praat ermee. In dit geval heb je dat gedaan in een dronken bui, wat dat daarom niet slecht is. Het is daarom ook niet goed, maar het is zeker niet slecht. Die jongen heeft daar ook eerlijk op geantwoord. Dus, voor te beginnen van dat punt, als je in de friendzone zit en je wilt eruit raken, anyway, maakt niet uit. En je vertelt dat je iets voelt voor die persoon en die persoon voelt niks voor u, stop daar. Niemand forceren. Liefde is iets dat je niet kunt forceren. Je kunt niemand forceren voor je graag te zien. Ik zelf heb dat gemerkt. Ik heb een relatie gehad waar ik echt op de duur moest smeken van blijf bij mij, ga niet weg, weet je wel. En dat gaat gewoon niet. Als die persoon niks meer voor u voelt. Oké, dan. Als die persoon niks meer voor u voelt, gaat dat ook niet terugkomen. Zeker niet door te smeken. Dus ook niet begin van allee, gaan we het niet een keer proberen, dit, dat. Nee, die persoon gaat zich meer en meer wegduwen. Nu, in dit geval begint hij nu like gemixte signalen te geven. Dan denk ik, kijk meid, dat het tijd is dat je nog een keer mee aan praat. Dat je zegt van, kijk, ik wil gewoon even duidelijk zijn met u. Ik heb u gezegd dat ik iets voel voor u. En hij hebt gezegd dat dat niet zo is. Dus, zou ik dan ook graag hebben dat je mij ook geen valse hoop heeft of niet aan het lijntje houdt van nu. Zij is wel een beetje heel close aan het doen en ik begin nu wel te twijfelen of je wel toch niet iets voelt voor mij. Dus, als je effectief niks voelt, zou ik dat graag hebben. Dat je gewoon vriendschappelijk doet ook. Ik wil ook niet dat je mij zot maakt. Doe gewoon normaal tegen mij. Als je zo doet tegen mij en je voelt iets meer, oké, ja, let's do it. Weet wel, probeer het dan gewoon. Maar als hij niks voor u voelt, dan moet hij dat ook respecteren. Dat hij u normaal moet behandelen. En oké, het is niet omdat hij iets voor u voelt dat hij iets heeft van, oh, ik mag doen met haar wat ik wil. Nee, je laat u niet doen. Je bent geen hondje. Je bent geen Sims.
ja, in de Sims kun je doen met mensen wat je wilt, maar in het echte leven niet. Dus je laat u niet doen. Je bent geen sim. En dan heb ik nog een laatste zusterbootje. En deze heb ik er eigenlijk ook al in gestoken, omdat het eigenlijk een onderwerp is waarover dat ik het in Zusterbo al min of meer heb gehad. Maar ik heb toen natuurlijk gezegd, als jullie met verdere vragen zitten daar rond, bla bla bla, mag je het altijd zeggen of sturen. En in dit geval is het dus een beetje zo. Dus een paar vriendinnen, of ja, vriendinnen, zijn altijd boos op mij en schelden mij altijd uit. Wanneer dat ze me dan nodig hebben, doen ze weer lief. Ik moet wel bij hen lopen, omdat ik anders geen vrienden heb in mijn klas. Ik heb ook al een paar keer gedacht aan zelfmoord, maar dat is ook maar bij de gedachte gebleven. Wil je me alsjeblieft helpen? First of all, girl, zelfmoord niet doen. Echt waar. Ik ga niet liegen. Iedereen, denk ik ook, heeft die gedachte al gehad. Ik ga heel eerlijk met je zijn. Ik heb die gedachte al meerdere keren gehad. En ik ga nog eerlijker met je zijn. Ik heb gewoon gezegd tegen mezelf van, wacht er nog een dag mee. En als je er nog een dag mee wacht, dan realiseer je dat het eigenlijk niet nodig is. En dan gebeurt er iets mega zot, waardoor je van, wow, moest ik nu zelfmoord plegen, dan ging ik dat niet meegemaakt hebben. Dus gewoon niet doen. Er komen goede dingen in je leven. En hey, voor een paar meisjes moet je echt geen zelfmoord plegen. En dan maar zo'n zeuten zijn skips, hè. Oké, ten tweede. Ik heb gezegd in Zusterbo, wat echt telt op school, dat je niet mag laten doen door vrienden. Het is nu al de derde Zusterbo video waar ik dat zeg, maar op school is het enige dat telt je diploma. Hij moet leren zodat je dat stompapiertje krijgt waarmee dat je later kunt gaan solliciteren. En die meisjes ga je niet meepakken op je sollicitatiegesprek. Heb die niet nodig. Dus als ze je nu leuk vinden dat je geen vrienden hebt, oké, tot daar. Laat dat gewoon. Dat boeit echt niet. Het is misschien lastig in het begin, maar je went er wel aan. En nu spreek ik echt gewoon uit mijn hart, want ik snap dat veel mensen wel vrienden nodig hebben. In dat geval zou ik gewoon niet zeggen van, kijk een keer verder. Er zitten misschien nog leuke mensen in uw klas. Probeer een keer random tegen iemand te praten. Ook al is het kneusje van de klas. Praat er tegen. Dat kan een super tof persoon zijn. Geef iedereen een kans. Want als dat zo'n meisjes zijn, sorry, maar dat zijn geen vriendinnen. Dan moet je daar ook niet bij lopen. Je moet dat niet gaan bijlopen voor iets not. Je zit geen decoratiestuk. Je zit geen bloempot. Als die je enkel maar sturen als ze iets nodig hebben. Nee, sorry. Ik heb genoeg zo'n mensen in mijn leven gehad. Ik heb er nog steeds genoeg. Te veel. Dat maakt je kop gewoon zot. Je hebt al zoveel stress door school. Dan moet je dat er echt niet bij pakken. Je moet aan je eigen geluk denken. En als ze sturen als ze iets nodig hebben, antwoord vanuit je eigen wil. Als je ze kunt helpen, maar het is niet veel moeite, oké. Maar als het iets is dat je iets hebt van, oh, maar toch liever niet. Ah wel, doet het niet. Je moet aan jezelf denken. Je moet egoïstisch zijn in het leven, anders kom je nergens. Het is misschien grof en rare zeg, maar het is zo. Je moet egoïstisch zijn, anders ga je nergens komen. Je moet ook lief zijn tegen mensen natuurlijk. Oké, ik ben ook lief tegen mensen. Maar ik ben ook heel egoïstisch soms in mijn keuzes van, nee, kijk, nu moet ik aan mezelf denken. Ik moet dat doen, of ik ga niet verder op geraken. En dat heeft mij tot nu toe al heel goed geholpen. En ik ben daar heel blij over. En ik heb daar nog nooit spijt van gehad. Dus ik hoop dat je hetzelfde doet, mate. I support you in everything. En jullie ook. Dus bij deze was dat mijn comeback Zusterbo video soort van. En vanaf nu ga ik het dus natuurlijk weer meer doen. Dus als je vragen, situaties, probleem of noem maar op wat hebt, laat het weten. Je mocht dat overal sturen. Misschien best op Instagram of zo. Ik denk dat dat het makkelijkste is op Instagram. En als het daar niet gaat, mag je dat dus noods op Snapchat sturen. Ik gebruik die app amper nog, maar voor Zusterbo gebruik ik die wel nog. Dat zijn de twee dat ik zou aanraden. Dus noods e-mail mag ook. Mijn e-mailadres is gewoon bobasen@hotmail.com. En dat was het. Oké, mijn linkjes staan hier ook onder. De playlist staat hier ook onder. Ik ben heel blij dat ik hier terug ben mee begonnen. En ik hoop dat ik het zal blijven verder doen deze keer. En niet opnieuw ga stoppen. Maar ik denk als van niet van. Ik ben al zo vaak herbegonnen. Ik kan er gewoon geen afscheid van nemen. Tot ik het er weer zie. Met of zonder friendzone. Of andere problemen. Noem maar op wat. Stuur het door. Goed? Doei!